Luisa Saitova ontvlechte in 2003 het door oorlog teisteren Tsjetsjenië. In Waadzijn vond ze een nieuwe toekomst als muziekdocent, koordirigent en theaterartiest. Ze is boven dat ambassadeur van Vluchtelingenwerk Noord-Nederland. Met haar muzikale spreekbeurten stiepet Luisa Saitova een voetbalploegje van jonge Tsjetsjeense oorlogsslachtoffers. Manipulation gehört immer zum Krieg. Das war schon immer so. Und in diesem Land ist Manipulation der Grundstock der Politik. In this country, manipulation is the essence of politics. Toen ik me besefte dat wanneer ik zing, wordt naar mij soms beter geluisterd dan als ik praat, dan wist ik het. De Russen noemden het zuiveringen. Het betekende dat de Russen gewoon je huis binnenvallen en dat ze de mannen meenemen. En ik was zelf niet thuis toen mijn man en een vriend van hem die werden opgepakt en weggebracht. En toen ik onderweg naar huis, toen ik mijn buurvrouw tegenkwam, zei ze: Louise, je moet maar nu niet naar huis. Want die onderzoeken nog jullie huis en die hebben je man meegenomen. En er volgde een hele lange maand van wachten, van onzekerheid. En het was wonder boven wonder dat mijn man kon vluchten. Een van de blokposten waardoor het vrachtautootje met de gevangenen doorheen moest, werd door de rebellen aangevallen. Zo kwam de auto aan zijn kant en zo konden de gevangenen vluchten. Toen ik hem terug zag, het was een menigte van vreugde en verdriet van wat ze hem hebben aangedaan. Na een tijd dat zijn wonden niet meer zo zichtbaar waren, toen gingen we met een paar tassen en dochter aan de hand die toen een jaar en 3 maanden was inmiddels, gingen we vluchten. Lieve dochter, ons engeltje, voor jou moeten we deze ellende overleven. Treur niet, mijn liefste. Het geluk zal ons uiteindelijk vinden. Мы с тобой, любимый мой, мы гонимые судьбой. Мы вчера, где холода, а сегодня там, где зной. Мы сегодня на коне, ну а завтра мы в плену. Мы сегодня на войне, завтра в роковом плену. Вечно в дороге видна судьба. В кровь сбиты ноги, в легких вода. We kwamen in contact met een man die al meerdere mensen heeft, zeg maar, geholpen. Daar moet je wel voor betalen, maar
Je maakte verschillende routes, maar het is net wat voor smokkelaars of je op je pad krijgt. En wij hebben gewoon geluk gehad. En, ja. In de nacht moet je overstappen. En 1 nacht hebben we, het was februari, de hele nacht in een bos doorgebracht. Want we moesten wachten tot het volgende kwam ons, zeg maar, overnemen. Maar ja. En op een bepaald moment met dat overstappen kwam een stel, een man en vrouw, een hoogzwangere vrouw was dat, maar geen Tsjetsjeense stel was het. En die gingen ook vluchten. En zij vertelde dat ze naar Nederland gingen. En dat ze vertelde dat hier mensen ook eerlijk worden behandeld. En dus nou, ze stapten uit en wij stapten uit. Maar zij werden opgehaald, maar wij bleven op het station staan. En die chauffeur heeft verteld, je moet naar het politiebureau zoeken. En toen gingen we naar het politiebureau. En dan kreeg je een tolk via telefoon. En ja, toen ging het een stuk makkelijker. Ja. Het heeft niet zo lang geduurd totdat we status kregen, dus verblijfsvergunning. Want de littekens op de lichaam van mijn man waren nog heel goed zichtbaar. En ik denk dat, ja, dat het bewijs was. Только рядом с тобой, только рядом с тобой. Indrukwekkend, ja. Dat zo'n vrouw, dat ze er zat uitkomt en dan redden trouw muziek. Ik vind het geweldig. Ik vond een geweldige jongen. Ja, het is ook wel weer een leerzame jongen voor ons. En dat ze vertelde dat ze uit de huizen hellen waren. Wij hadden oorlog, dat ik naar mij maken. Toen moest ik erin aan de razzia staan. En dat hebben wij al bij maken. Ik vertel nooit hetzelfde. Het ene keer pak je het verhaal van een vriend van je man. Of de ene keer, de andere keer. Ja, bijvoorbeeld van mijn neef was ik vergeten om te vertellen hoe erg het dus met hem afgelopen was. Dus, ja. Hoe is het dan met hem afgelopen? Ja, we hebben hem gevonden. De Russen hebben hem aan een tank met een stalen draad vastgebonden en meegesleurd tot hij bijna niet meer leefde. En op het eind hebben ze een granaat aan vastgebonden en laten ontploffen. Dus we hebben gewoon stukken van hem moeten begraven en niet alles was teruggevonden. En zo zijn er honderden, duizenden van die verhalen. En toevallig was het mijn neef. Ja. Maar er zijn ook families waarbij de hele familie werd geëxecuteerd. Of een hele dorp wat in het dorpshuis werd gestopt en verbrand. Net als... Ja... was niets meer waard. Ik leefde voor mijn kind. Want anders had ik nooit mijn land verlaten.
stad was verwoest door de laatste steen. Er was gewoon niks meer. Waarom moet men zoveel mijn volkje haten? Maar niemand wil het weten. En niemand wil het horen. Hoeveel duizend kinderen Tsjetsjenië heeft verloren. Maar niemand wil het weten. En niemand wil het horen. Hoeveel duizend kinderen Tsjetsjenië heeft verloren. Aan het begin wilde ik niet meer. Ik dacht dat ik nooit meer zou gaan zingen of iets met muziek doen. Maar toen heb ik gezongen voor het eerst bij het Friesland College. En toen was Niemand wil het weten af. En het was net alsof je iets weer, waar je de smaak van vergeten was, iets heerlijks weer proefde. En het ging stap voor stap. Ik was niet bevreesd om dood te gaan, maar wel de dood te zien. Die beelden zal ik nooit kunnen vergeten. De pijn van haar die een kind verloor is onvoorstelbaar diep. Dat zal je met geen maatstaf kunnen meten, maar grijpt je natuurlijk heel erg aan en je komt dan weer terug en dat vooral het laatste zin van haar aan het eind van de film toen ze zei: er zijn 35.000 kinderen het slachtoffer geworden, maar wie weet het in de wereld? Wie wil het überhaupt weten? Niemand wil het weten. En het bleef dagen, weken, maanden in mijn hoofd. Niemand wil het weten. Maar ook je eigen situatie, wanneer mensen soms heel onnozel vragen van: waarom zijn jullie gevlucht? Het is daar, die economische situatie is niet zo goed. En dan ontplof je van binnen van frustratie dat niemand niks ervan weet. En wanneer deze vrouw, ze is trouwens ook familie van mijn vader, haar leven riskeert en naar Genève gaat met al dat bewijsmateriaal en met die verschrikkelijke foto's, met het bewijs van puur genocide daar aankomt. En die mensen van het congres, die zijn gewoon lekker aan hun boterhammen te kauwen. Het kan niemand schelen en dat doet pijn. En als je die gevangene jongens ziet, en dan vaak vragen mensen van: nou, wat voelde je toen die man werd gevangen? De afgelopen 3 jaar zijn in Turkije 20 vluchtelingen vermoord. In Oostenrijk 1 vermoord. In Dubai zelfs, wat bijna onmogelijk is. Maar Tsjetsjeense vluchtelingen. Tsjetsjeense vluchtelingen. Dat is nog niet bang.
Ja, en dan niet alleen voor jezelf, maar ja, ook voor je familie. Ik denk voordat ik het lied Niemand wil het weten heb gemaakt, tot die tijd was het nog niet helemaal goed. Want tot die tijd zat ik nog altijd met het schuldgevoel van, nou, ik kan ze niet helpen. Ik zit nu hier veilig, ben ik gelukkig. Ja. Bedankt. Zou de accordeonist willen spelen? Ik wil redden. Het is heel hartstochtelijke muziek, vind ik het. En ja, dat spreekt me hier wel om. En ik vind dat zij heel erg vanuit haar gevoel zongt. Dat merkt heel goed. En ja, dat merk ik dus op die bas. Dus dat speelt alleen nog maar makkelijker. Het is heel oprecht wat ze doet, vind ik. Ja. Ja, ze is heel gewoon, heel leuk. Het is jong geweldig. Het is wel doorleefd wat ze doet. Je hoort wel dat ze iets heeft meegemaakt of zo, vind ik. Ik kan er wel door ontroerd raken door haar stem. Sleep ken ik nachts nou echt net meer. Het hertog zou verskoren zeer. Wat is dan mij om die laatste keer? Alles giever zou verkeerd. Rinterjoet van alles breek. Rijden we ik terug muziek. Op het moment dat je op het podium staat en dat je door je liedjes je verhaal vertelt. En dat het ook op zo'n manier wordt gewaardeerd. Dat is ook redding. Ja. Redden, ho. De tijd wanneer je met muziek bezig bent, denk je niet aan je verleden, niet aan die oorlog. En dat is redden terug muziek. Redden ik terug muziek. Redden ik terug muziek. Ik denk dat ik nog geen enkel keer in de auto heb gereden zonder dat gedachte dat, oh wat heerlijk dat ik het kan. Voor mij was het een van de grootste overwinningen ook. Want het geeft me zoveel vrijheid. Ik denk met mijn beroep, het zou ook niet anders kunnen. Want mijn kofferbak zit altijd vol met muziekinstrumenten. Dus ik ben een soort rijdende muziekschool. Flip, flap, wat had dat spook een pret. Alle mensen moesten slapen en die lagen in een bed. Dus jullie doen de eerste keer in het land van aubergine. Maar dat wilde zich niet laten horen, muzikanten, en ook niet laten zien. Pas toen ik met muziek weer in aanraking kwam, of met dat ik dacht, ik ga dit toch doen. Toen ging het ongelooflijk snel. En geef ik overal in Friesland gewoon muziekles. Warten, Grauw, Akrom, Bolsward, Hommerts, Oppenhuizen. Dat is wat ik wekelijks allemaal afrijd. Ja. Ik geloofde er zelf niet zo in, maar mijn man ook, die geloofde wel in. En toen ik naar een schoenenzaak ging solliciteren, zei die niet doen. Want je hebt een betere
vak, daar heb je voor gestudeerd en dat kun je goed en dat moet je doen. Maar ik ben erg blij dat ik niet aangenomen werd. Daar, ja. Да. Поеду, таки. Давай. О, чума дальше? После 9 мы сделаем. Давай. Да. Да. Komt goed. Ja. Ja, давай. Да. Alles, mobiel, sleutels. Ja. Voordat je begint, even een grap. Op zo'n gevoel. En dan kun je die piano maken, ja? Heel goed open daarachter. Nu is het veel te vrolijk. Donderdags heb ik een hele drukke dag. Ja, 's ochtends school, 8 groepen kinderen van 1 tot en met 8. En dan denk je, ja, God, geef me kracht. en dan, dan nog AMV in Haskerdijken. En dan kom je snel thuis koken. En dan denk je, ik heb geen krachten meer. Ik zit op, maar dan kom je hier en ik weet niet. En dan krijg ik zoveel energie van het koor. Dat ik de hele nacht nog door kan. Ja. Denk ik. Mooi. Mooi. Ik ben een heel beskierd koor. Een koor van de tweede helft voor een deel. Een koor van, wat mensen zitten voor een plezier. En in feite is zij 4 boppers niveau. En zij is hier onder niveau, zeg ik eens zeggen. Maar wij zijn dolgelukkig dat we deze dirigenten hebben. Maar iemand, dat laatste zegt, Libertà. En dat was geen Libertà. Ja. Het is heerlijk om te zingen met haar. En hoe ze je dingen aanleert ook. We waren heel strak gewend, heel gereformeerd zeg ik. Maar ja, dit is gewoon heerlijk. Jullie hebben voordeel wat ik niet heb. Als ik die adem verkeerd heb ergens gehaald, dan is het zo. Maar jullie kunnen het om zijn beurt. Dus Libertà. Dan kun je het nog eeuwig lang zingen. Ja, bijna. Ik vind het heel knap dat iemand die het zo'n skiën achter haar heeft en dat al je trosteren moet hebben. En dan op deze manier Hawaii vindt hier in Friesland. Dat is formidabel. Dat is een voorbeeld van een heleboel, denk ik. In die zin is het prachtig dat ze kent, dat het zo gebeurt. En dat ja, eigenlijk zoek als ze in de heersende rugse wiening, dit soort dingen op die manier gebeuren kunnen. Dat is prachtig. Dat ken je hier nog wel. Godzijdank. Mooi. Het slot was mooi. Er komen heel veel mensen naar het land die een hoop brengen kunnen. Die ik nodig heb, die het vak verstaan. En al te vaak weer die oorskoot, ondanks hun vakbekwaamheid, ondanks hun kunde. En het zou wezen dat zulke mensen veel meer kansen krijgen. Ze dragen alleen maar bij aan deze samenleving, in plaats van dat we ze kwijt moeten. Hier heb ik voor gestudeerd, voor koordirectie, maar ik heb nooit toen in die jaren gedacht dat ik hier mee mijn brood zou kunnen verdienen. En ik zeg vaak tegen mijn man, hoe is het mogelijk dat je van je werk geniet en dat je ook daarmee geld kan verdienen? Ja.
Ja, dat is wel een mooie combinatie. Niet te lang, Loer. Zo. А, пришли они? Да. Не поторопился? Готов? Нет, хорошо, да. Ik heb een stichting opgericht speciaal voor deze jongens. Ja, het is een voetbalteam uit Grozny. Ze voetballen daar, maar het is een bijzondere voetbalteam. Want ze missen allemaal of een been of een arm. Dus het zijn gehandicapte jongens. Maar die zijn als kind op een bermbom gelopen. Of, ja. En mijn doel is eigenlijk om deze elftal aan een goede nieuwe prothese te helpen. Want ze hebben ooit een keer van de overheid een prothese gekregen. Maar toen zaten ze in groei en het past niet meer. En ze krijgen geen nieuwe prothese. Dus dat was niet best. En ze dan skypen je hem dan even om contact te houden? Ja, gewoon om te kijken van wat hebben ze met het laatste bedrag gedaan en is het bevallen, is een nieuwe prothese, is die goed genoeg, kan hij makkelijk op bewegen en zo. Ильяс, is поближе к камере, покажи. Ага, подержи. Hij is aan zijn hand geopereerd. Ja, maar nu na de operatie waar we een beetje een handje mee geholpen hebben. Bewegen zijn 4 vingers en nu alleen de duim die nog opnieuw geopereerd moet worden. En hij zegt dat hij daar nu niet zoveel haast mee heeft. Want hij is al heel blij dat deze 4 vingers bewegen. Dat wist ik zelf best, ik begreep. Ja, 2 jaar terug. Ja. En toen wilden deze jongens mij niet eens spreken. Want ze zijn al zo vaak gesproken door taaljournalisten en er zijn mooie docus gemaakt, maar er gebeurde niks. Maar ik wil het laten weten. En ik wil het laten horen, hoeveel duizend kinderen Tsjetsjenië heeft verloren. Maar ik wil het laten weten en ik wil het laten horen, hoeveel duizend kinderen Tsjetsjenië heeft verloren. Muziek was gewoon een remedie. Het heeft me tot Louise gemaakt wat ik misschien een beetje voor de oorlog ook was. Ja, het is al 9 jaar terug en langzamerhand, ik begin ook hiervan te houden. Ja, en voor mijn kinderen is dit hun vaderland. Ja, en waar zij van houden, hou ik ook van. Ja. Aan het begin kon je ook niet van
al dat pracht genieten. Dat kon je gewoon niet, want het is gewoon noodgedwongen. En je komt hier omdat, ja, je hebt er niet voor gekozen, maar ik kon er niet van genieten. Maar nu wel. Ja, nu kan ik wel van genieten.